En kutjes, wie wordt jaar? Nou, ik denk dat de Sheep Chippendales dit in zijn geheel zien als een verloren kutjaar. Maar goed, we kunnen natuurlijk wel gaan zeiken over alles wat niet doorging, dat de kroegen toe horen, dat we niet in de kantine zijn geweest. En niet wel hebben mogen voetballen zelfs. Dat we allemaal toes moesten gaan werken. Er zijn toch nog een paar leuke dingen gebeurd. Want we hebben Guus en Bonje en Ens als papa. Vind ik toch best knap en wie ze het nu doen. Ja, het ziet er fantastisch uit. We hebben Koen in 2020 ook graag het geschoten. Kijk, dus in 2021 hopelijk papa werden. Dat is nog toch een hele leuke zomer gehad. Ik kan me nog herinneren dat we op 1 juni zo te trappelen voordat we die allebei op het terras kosten gaan zitten. Fijn met z'n allen samen bijeen. Daar hebben we hem ook goed ingeschat volgens mij. Want dat is hoe we er goed in zijn, hè? Ordinair zoeken. Maar we hebben ook een beetje de kerntruc gevonden. Je weer bij elkaar op bezoek komen. Hier nog gaat quizjes doen of gewoon gaat eten en gaan drinken. En ik denk ook dat we dat vast moeten houden in 2021. Tuurlijk mogen we kaartjes gaan kopen in een kantine, etc. om ook de club te steunen. Maar ook bij elkaar komen, dat hebben we veel wel goed. Gewoon even weer terugblikken. 2020 is wat dat betreft gewoon nog altijd een verloren jaar. Maar gaan we vooruitblikken. Gaat er voor ons in 2021 weer vaak mogen zijn. Ik wens je dan nog een hele fijne, zalige kerst en een gelukkig uiteinde. Dat uiteinde, dat gaan we in groepjes van 2 of 3 ook samen vieren. Dus we hoeven niet gans alleen te zijn. En op naar 2021. Dus bij deze op Marco, op Marcel, op René, op Freek, op Remy, op Robin, op Koen en op Guus. Proost jongens. En nog aanhangselt.